4 keer stieren ze dit seizoentje naar elkaar en 4 keer gong de winst naar Tilburg. De Flyers verleden zowel de Supercup als ik 3 bekerrondes van de Brabanders. Juster zette de strijd om de landstitel uiteindelijk op 10 af. En de missie is duidelijk winnen. Een verslag van Frederik Wijma. De ploeg van Chris Eimers lid van de eerste seconde als dat ze die missie serieus nemen. Tilburg wordt fel achteruit drukt en de Flyers jagen op de openingstreffer. En die valt al na 1 minuut en 50 tellen. Een fantastisch slapshot van Tony Demmelin die het snoeihut in de kruising. Een bliksemstart voor de Veensters. Tilburg wankelt en de Flyers letten misschien wel haar beste ijshockey ontnood zien. Ronald Wurm zet mij een geweldige paas. Andrew Krylov vrij van de keeper en die maakt het voortreffelijk af. 2-0 binnen 10 minuten. Een dreamstart voor de Flyers. Diezelfde Krylov rint dan in een straf aan. En Tilburg stiert nog maar een man meer. En de powerplay is deerlijk. Want 10 seconden later is het dan al 2-1. Steve Mason. Die staan stiet ik op het boord bij het begin van de tweede periode. Grote kansen, maar gelukkig is goalie Martijn Oosterwijk scherp. Eimers griep in met een time-out en de Flyers houden staan. Dan de derde periode. De counter van Tilburg, de overtreding van de Flyers en dat voorkomt de gelijkmaker. En dan, aan de andere kant de Nijman, Mitch Bruisten met deze actie. Echt net. En dan is het eindelijk gebeurd. De Flyers pakken de eerste overwinning op aartsrivaal Tilburg. En Bruisten denkt dat het net bij deze ene keer blijft. We hebben het vandaag laten zien aan iedereen. En, ja, als we zo door blijven spelen en Brent komt nog terug, Brent Jansen, dan zijn we compleet en ja, dan heeft Tilburg geen kans tegen ons. Het is 1 wedstrijd, maar het is in ieder geval wel, zeker na de laatste wedstrijd in Tilburg, dat we wel steeds het gevoel krijgen dat we dichterbij komen. Ja, goed, vandaag weer een stapje. Nou, dat gaat de goede kant op.